Alweer voor de 10e keer staat Utrecht dit najaar in het teken van het Frans Liszt pianoconcours. Iedere 3 jaar worden de allerbeste jonge pianisten ter wereld naar de stad gehaald. En er staat heel veel op het spel. De winnaar wordt begeleid naar de absolute wereldtop. Maar voor het zover is er eerst een ongelooflijk strenge selectie. Van de 59 kandidaten mogen er slechts 24 in Tivoli-Vredenburg laten horen hoe goed ze zijn. En dat zorgt voor veel spanning, maar ook grote teleurstelling. We reizen met de jury mee naar China en Rusland en zien de emoties hoog oplopen. Kijkt u naar het tweede deel van Met Liszt van Utrecht naar Beijing. Ja, de wereld overreizen is wel heel bijzonder om te doen. We eat all our meals together, we're visiting places, we're traveling. So it's really a very special experience. 4 juryleden reisden naar 4 wereldsteden. New York, Moskou, Beijing en Utrecht. Op zoek naar de allerbeste pianisten ter wereld. I don't think that somebody can say I like to do competitions, because what is so funny about that? What is so nice about that? I mean, it's a lot of stress, it's a lot of tension, and not always a very positive tension. And that's a pity, of course, but that's life as well, no? Iedere 3 jaar vindt in Utrecht het internationaal Frans Liszt pianoconcours plaats. Omdat niet iedere pianist in de gelegenheid is om naar Utrecht te komen, reist een internationale selectiejury over de wereld. We gaan mee met de jury, die als taak heeft om uit 59 kandidaten 24 finalisten te selecteren. Well, I think competitions is a very good opportunity for musicians to know themselves better, to prepare very well. So you know what you are able to do on stage, you learn how to do it better, you can develop your repertoire, you can talk with jury members who can always give you very interesting and good feedback, and the possibility to meet also a lot of new people, which is always very interesting. The competition is one of the process of what I'm learning. Yeah, it's not my final goal. Just to become a better musician. I just try to participate in any competitions and share the music with audience as well as my colleague, the other pianists. Yeah, so that's really happy. I think the best would always be, which is very difficult to reach when you are young and when you feel in a competition, but just play for an audience, just play for the music, and try to do something with this and not feel too much the tension of a competition, but more the tension of music itself or of an audience, which will be then the future eventual job or activity you will have and you will do. I'm very
I'm very proud to be associated with this competition because I think it's run particularly well. There's obviously the whole selection process and the judging and the ranking, but I think the spirit is very much trying to soften the hard edges of that process. And I admire very much the director, Quentin, who's a good friend and just a very innovative and empathetic director, I think. I think if for someone who wants to experience a competition, this is a very good one to experience. In de verschillende steden probeer je toch ook wel iets te doen wat voor wat ontspanning zorgt of voor wat iets toeristisch. Zo in New York hebben we op Rockefeller daar bovenop de toren gestaan. Een prachtig uitzicht over New York. In Utrecht zijn we gaan bowlen, wat misschien niet het meest logisch of verstandig is met pianisten. Maar we vonden het eigenlijk wel een leuk idee dat als je met juryleden die aan een concours deelnemen, althans als jurylid, om daarmee te gaan bowlen, om ze zelf ook met elkaar een beetje de strijd aan te laten gaan. Ik denk dat Quentin Pelen, de directeur van het concours, dat hij een hele goede hand heeft van kiezen. Zodat je in zo'n jury echt mensen hebt die weliswaar heel verschillend zijn, maar die heel goed met elkaar overweg kunnen. En het is leuk werk, maar het is ook ongelooflijk veel plezier maken en een hele leuke tijd hebben. Well, this is my first time here, and of course in my imagination I've thought about Moscow a lot. I play a lot of Prokofiev music, and I'm going to go see the apartment where he last lived, right off of Red Square. So all the names, all the personalities I know very well, so it's very exciting to be here and see it in person. Hij is bijzonder omdat hij als pianist vrij onorthodox is. Het is iemand die ook de piano op een hele bijzondere manier benadert. I'm American. My parents are from China, but I grew up in the United States and in the Midwest, Indiana. There weren't very many Chinese people there when I grew up, and also I was a pianist, and there weren't very many pianists. So I was very unusual, I think, in that environment. I studied in Indiana, studied at Juilliard, and then I lived in Paris for many years and loved Paris. Then I decided to go back to the United States. I think for music, it's interesting to do work there. There's a lot of development to do in the United States. So I've been back in the States now for almost 15 years and very happy. Deze reis vraagt volle concentratie van de jury. Iedere pianist speelt 20 minuten muziek van Franz Liszt. Aan het einde van de rit moet de jury in staat zijn om alle 59 kandidaten zo eerlijk mogelijk met elkaar te vergelijken.
zo'n reis maak je natuurlijk ook nog wel het nodige mee. En je staat ook nog wel eens een tijdje te wachten bij de douane of zo in Rusland. En dan heb je ook wel, lol onderweg met elkaar. One of the great things about being on the jury is you have time to talk and get to know the people. We eat all our meals together, we're visiting places, we're traveling. So it's really a very special experience. Misschien toeval, maar uiteindelijk zijn we ook allemaal wel geïnteresseerd in lokaal eten. En of het nou bison is in New York of Chinees eten in Beijing en de Peking eend. Ja, dat maakt ook wel een leuk onderdeel uit van het avontuur dat je met elkaar beleeft. Ja. De laatste stop is Beijing. We hebben nu 50 kandidaten gehoord en nog 9 te gaan. Hier in China zal de jury ook tot een uitslag moeten komen. Ja, we hebben een belangrijke regel voor de juryleden en dat is dat ze onderling niet met elkaar praten. Ze mogen natuurlijk wel met elkaar praten, maar ze praten niet over de deelnemers, niet over wat ze net gehoord hebben. Dat is om te voorkomen dat ze elkaar bedoeld of onbedoeld zouden beïnvloeden. Dat is wel eens gek, want dat betekent dat als ze dan net een paar pianisten hebben gehoord en ze keren weer terug in de jurykamer, dan is natuurlijk het eerste wat je zou willen is zeggen: God, dat was wel fantastisch wat we net gehoord hebben, of die kwam er maar heel moeilijk door. Menselijke emoties, zeg maar. Maar daar hebben we duidelijke afspraken over gemaakt dat dat niet gebeurt. Ja, het schept een band met elkaar. Je bent veel met elkaar op pad, veel met elkaar bezig en het beleeft allemaal hetzelfde. Het feit dat je over de muziek niet zo kan praten of wat je net gehoord hebt, betekent niet dat we niet heel veel met elkaar praten, maar over een heleboel andere dingen ook. That's a tricky one. Well, no, never imagined that, but yeah. I actually never imagined that kind of life. A difficult question, because now I can't think my life without, but if I can play piano, I died. Really, because it's like the air for me. I always just thinking about the piano, so now I'm just thinking about the Liszt pieces. Okay, I can speak, but my mind is always on the music, in the music, and I can't imagine really. So. Ja, uiteindelijk heb ik toch voor die piano gekozen. Of ja, eigenlijk misschien dat de piano meer mij heeft gekozen. Het trok zo hard aan me, dat kon ik. Ik kon eigenlijk niet anders. Als alle pianisten zijn beluisterd, dan pas wordt die keuze gemaakt. En dat betekent dus voor elk jurylid dat ze alle 60 deelnemers nog op een rij moeten hebben. Moeten weten hoe heeft hij gespeeld. Wat vond ik daarvan? Nou, dat betekent ook heel veel aantekeningen maken en dat helemaal teruglezen.
En we werken met een ja-nee systeem. Dat uiteindelijk in eerste instantie kijken we daarnaar. Als een pianist van alle juryleden een ja krijgt van ja, die mag door, dan is die in de praktijk ook door. Nou, dan kijken we naar de pianisten waar nog 2 ja's en 1 nee in zitten. En dan komen ook de punten worden erbij betrokken. Ja, en dan is het soms echt op een detailniveau kijken van waar verschillen pianisten van elkaar. Certainly, there must be somebody who is prepared, who has a vision of each piece he plays, a complete vision, so knowledge also about what he's playing, and then express it, translate it in music in a convincing way. And there are many absolutely convincing ways, which can be extremely different. And my standards are very different from Igor's standards, from Paul's standards, from any other pianist's standards. And when you start mixing them together, then you get some strange results that aren't necessarily artistic. They're more mathematical. So there will be people who are disappointed, but I think the really special thing about competition is the excitement around the event. And the fact that a competition can draw so many people together in one place for one particular time. It's really a bit of a gamble every time. And because art is so subjective, you know, you can't expect that there's the best one that will win, you know. And I don't ever try to see it like that. One of my friends told me, like, every time she went to a competition, the most important she feel is to enjoy the experience, to be honest and to be true to music and don't expect anything. Helemaal aan het eind dan zijn de punten gegeven en pas daarna dan barst het los. Dan mogen de juryleden met elkaar erover van gedachten wisselen. En soms, dat is heel leuk, blijkt de ene iemand fantastisch te vinden en de andere vindt er niks aan. Ja, dat is ook het idee natuurlijk bij een jury, dat je verschillende invalshoeken, verschillende karakters bij elkaar brengt. En je hoeft het zeker niet altijd met elkaar eens te zijn. Authentic, yeah, sure. You know, I have wrong notes and not as refined as it could be. But I also say, who cares? Yes. Yeah. Well, that's like Yeah. shit, but 98. Listen, she had something, she was thinking in her way, and she made something herself, and which was to me kind of convincing. Refined, but I felt there was something there, and if they could refine it, then they important details to me. And he's sometimes. Nou, ook het woord verliezen gebruiken we eigenlijk niet graag. Uiteindelijk is het een concours en heeft het winnaars. Maar dat betekent geen zins in onze filosofie dat degenen die niet door zijn, dat verliezers zouden zijn. We hebben op de muur een filmpje gemaakt waarin alle 24 kwartfinalisten worden bekendgemaakt. En het leek ons een leuk idee om die namen van die 24 kwartfinalisten niet zomaar op een site te zetten, maar juist met extra aandacht bekend te maken. Dus daar hebben we een hele dag aan besteed om dat te filmen. Die scène ging echt zoveel keer over. Together we traveled to New York, to Utrecht, to Moscow, and our final stop, Beijing. Dat is een mooi killer shot dit, hè? We will now announce the 24 names of the quarterfinalists, and we'll do so in alphabetical order. Of course, not all 24 matched my choices, but most of them, a large part. Only 4 not, but with the 4 I didn't choose, I'm kind of fine with, because they were not really completely on another level from my point of view, so I can accept that and I understand, and I'm quite happy with the results, yes.
De jury heeft een moeilijke, maar ongelooflijk belangrijke taak volbracht. In oktober zal een nieuwe jury zich buigen over de kandidaten die door deze jury zijn geselecteerd. U keek naar een documentaire over het Frans Liszt pianoconcours. Volgende week in DocU De Trouwe Wachter. Deze molen bij Tienhoven speelde een belangrijke rol in de Tweede Wereldoorlog. Hoe dat precies zit? Kijk volgende week. Tot dan.